Toen corona aanbrak, want ik werk als ZZP'er in de culturele sector. Dus dan kun je je voorstellen dat al het werk wegvalt. Dus toen dacht ik van nou, het is wel de tijd om je te ontwikkelen in iets nieuws. Toen heb ik fotografie opgepakt en toen heb ik mezelf de opdracht gegeven om elke dag een beeld naar buiten te brengen. Ik gebruikte Instagram eigenlijk niet zoveel. Zodoende ben ik daarmee begonnen en dat heb ik minimaal een jaar volgehouden om elke dag echt iets te plaatsen. Ik merkte dat ik altijd wel visueel was ingesteld. En vlak voor corona ben ik naar IJsland gegaan. Toen merkte ik eigenlijk hoe overweldigend de natuur was. Ik denk dat we in een best wel bijzonder landschap wonen. Dat had ik als kind eigenlijk ook niet zo door. Je groeit ermee op, dus dan is het vrij normaal. Maar eigenlijk het Waddengebied, ja, dat werkt natuurlijk op een vrij bijzondere manier. Het komt elke dag droog te liggen. En ja, dat probeer ik vast te leggen. Ik werk heel veel met zonsondergangen en zonsopkomsten. Dus heb je heel veel kleuren in de lucht. En dan vooral bij het water, als er niet heel veel wind staat of heel veel beweging in het water zit, dan krijg je natuurlijk hele mooie reflecties. Ik werk als muziekprogrammeur, dus ik ben ook gevraagd vanuit mijn rol van wat ik doe qua werk in de etalage. En ik heb daar een project gedaan dat heet Drowning Sound, waarbij ik verschillende muzikanten heb uitgenodigd om in een dag bij een werk van mij gezamenlijk muziek te maken. Omdat je natuurlijk afgelopen jaar was vrij lastig voor muzikanten om elkaar te ontmoeten, omdat de hele sector op zijn gat lag. Dus zo konden ze elkaar ontmoeten en ik was daarnaast ook heel nieuwsgierig wat mijn fotografie bij mensen opwekte. Ja, ik trek dus graag de stad uit. Dan ga ik hier naar de Waddenzee toe. Dan ontvlucht ik toch een beetje de technologische drukte waarin we leven. Dat alles zo snel moet gaan. Ja, dan kom ik hier eigenlijk om tot rust te komen. Het is een heel speciaal gebied hier, de Waddenzee. Ja, ik merk gewoon elke keer als ik de hele dag in de stad ben geweest of wanneer ik een moment naar het Wad ben geweest, dat ik gewoon heel anders thuis kom in de avond. 2 jaar voor corona begon het eigenlijk al dat je best wel een beetje druk voelt. Vooral op mijn leeftijd, dat je altijd maar moet presteren, je altijd moet onderscheiden. En voor mij is het gewoon een soort vluchtweg om even tussenuit te zijn. Maar het is ook gewoon, ik krijg ook heel veel energie weer van als ik uiteindelijk thuis kom. Het voelt ook gewoon iets als wat moet of zo. En dat is ook mijn werk in de culturele sector. Het voelt ook als iets wat je moet doen, waar je niet zonder kan. En dat geldt hier ook voor. Dus ik wil wel naar meer plekken er nog toe trekken. En uiteindelijk wil ik me ook nog wel gaan ontwikkelen in portretfotografie.